Ja, dat is stokkenracen. En dat heet, maar deze schaal heet het slotstoksracen. En ja, dat is voor Nederlandse begrippen is dat heel uniek. Want wij doen dit als enige in heel Nederland. En we hebben een beetje afshow van Engeland, maar daar is het al heel lang. En ja, wij vonden het ook hartstikke mooi. En waar moet je nou vooral beletten als je dit doet? Probeer je geconcentreerd te blijven. Echt die focus op hoe rijdt mijn auto, hoe reageer ik zelf. Echt in gewoon eigen coördinatie, die moet kloppen. En dat kost soms wel eens wat energie. En als je het verliest, ja, dan is het kind best wel dat de auto helemaal fut is. Wist ik wel eens duizelig, want we zitten nog alleen een skofje naar de scherm, maar het draait dus al aan voor de eigen. Nee, ik ben er nooit duizelig geworden. Wat is je nou zo mooi, jongen? Nou, de actie wat er ook wel in komt. Er wordt nog best wel veel gebotst erin. Nou ja, en het onderhouden is ook altijd wel leuk. Hoe fanatiek ben je meer op een club? Nou, toch wel best fanatiek. Iedereen wil toch wel graag de winst binnenslepen. En is er dan hier niet bijzonder die het leefstijl van de baan al drukst? Nou, soms Simon even het oude hoeren er even bij. Maar ja, het blijft toch altijd wat leuk, oude hoeren onder elkaar. En wat is er nou belangrijker? De auto of de coureur? Mooi. Ja, zeker. Je moet er net de gek dan willen, maar je moet even tactisch rijden. Zien wat de oren doet. En dan zien er omheen te komen. Ja, want op wat voor wijze kun je hem die auto nou besturen? Want ik zie hem natuurlijk al wel knipperen met de vingers, maar wat doe je hem? Nou ja, het is alleen de spanningregeling van de motor. En, sommige regelaars hebben nog een knopje extra erbij voor de rem. Je kunt nog wat instellen. Ja, zodat die auto goed onder controle houden is. Maar één ding heb ik al wel jongen, het is belangrijk dat die Ronnie hier om mijn baan heen zit. Ja, dat is wel heel belangrijk, ja. Hij heeft net maar de vingers eroverheen, want dat wil zeer. Nou, goedemorgen. Goedemorgen. Wie is al? Hé? Mooi op tijd. Ja, we hebben het jubileum. 25 jaar in Minneskeer, hè? Hier 15 jaar, kan hè? Betanië. Ja, in maart werd het 15 hier. Dus ja, dat mag we toch maar een beetje vieren. Hè? Lekker bij de koffie. Gefeliciteerd in het Ja. jubileum. Ja, dank je wel. En we hopen naar 25 erbij. Dank je wel. Verleden week heel kwam. Ja, Ja, dat was er toen niet. hier een vrije dag. Ja, prachtig. Ja, ja. En heel skoft. Ja. Dan word je zo lekker hapje na. En een bakje koffie. Ik ben ooit, dan praten we van die hier 38 jaar geleden, ben ik in Sint-Tonne begonnen als werken leren. En daar heb ik krap een half jaar hectare werken. En toen hebben we nog een skofje in mijn naam werken. En toen 24 jaar verlien ben we dus in Minneskeer begonnen. Voor uzelf. En hoe weer dat, om van jezelf te beginnen? Dat was in het begin wel heel erg spannend. Want ja, je moet er maar afwachten wat voor mensen had je krijgen. Die naar jou toe willen. En ik moet zeggen, er zijn een heel soort, die binnen er nou maar 24 jaar nog. Dus dat is echt geweldig. Dat is iets dat, nou ja, daar kun je alleen maar van dromen als ze nog steeds naar je toe willen. Ken dat na je weekend wel? Ja? Komt goed. Dan zullen we je na je weekend. Oké. Tot dan. Ja, dag hoor. Jo, Helly zelf de krootspel eruit. Ja, wij doen kennen dat mij doen, hè?
Dat ken je alweer. De eerste makkelijk noffelijk, mooi erbij. Kan nooit beter. Wie het een dream, 24 jaar lang? Nee, het was meer een samenloop van omstandigheden dat we begonnen binnen. Maar het is nou wel een dream worden. Maar het wiet, nee, ik ga net in de Holland voor uzelf te beginnen. We, nou ja, een liedje in en mijn man die kwam thuis te zitten. En toen zijn we van dan wegen we in het de stap. Het is heel belutsen bij de mensen. Het ja, altijd contact ermee, vragen hoe het is en nou, dat soort dingen. Net puur gericht op het werk, zeg maar. Dat is natuurlijk wel de hoofdzaak, maar ja, wat erbij komt, dat... ja, daar heeft ze gevoel en eer voor. Maar het is gewoon een heel mooi vak. En gewoon ja, de mensen, dat is gewoon echt super. Ik ben een heel soort dingen die je eigenlijk, mijn mensen, mijn ziekte, dat je in het laatste nog thuis komen te knippen, maar het zal net meer bij je komen vanwege hun ziekte, dat je daar nog heen gaat. Dat is wel heel speciaal. En dat blijft je wel heel erg bij zo'n soort gebeurtenissen. Ja. Nou, dan zien we elkaar 2 weken weer. Ja. Bedankt. En tot de volgende keer.